So let's just call to mind again the parable we've been considering. Laten we dus weer terugkeren naar de parabel waar we over gesproken hebben. Seed, a man plants a seed in the ground. Een mens plant een zaad in de grond. Or he drops it in the ground. Hij laat het vallen in de grond. And he goes to bed at night and gets up in the morning. Hij gaat 's avonds naar bed en staat 's morgens weer op. So, ordinary life. Een heel gewoon leven. Meditation is integrated into ordinary life. Meditatie is geïntegreerd in het hele gewone leven. And ordinary life means this rhythm of day and night. En het gewone leven houdt in het ritme van dag en nacht. And we integrate into that rhythm, the rhythm of meditation. En we integreren in dat ritme het ritme van de meditatie. And all the time, the seed is growing, how he does not know. En de hele tijd groeit dat zaad, maar hij weet niet hoe. And then the signs of growth begin to appear stage by stage. Dan beginnen de tekenen van die groei zich te manifesteren, stadium na stadium. And then harvest time comes. En dan komt de tijd van de oogst. What is harvest time? En wat is die oogsttijd? Death? De dood. De dood? Letting go. Loslaten. Wanneer je ten volle leeft. Wanneer je ten volle leeft. When you live to the full. Okay, when you live to the fullness of life, yeah. Okay. And transformation. Transformatie. Het vermenigvuldigen dat andere mensen het opwekt, multiplication of experience, other people pick it up. As a passing it on, you mean, yeah. Yes, I mean that's when the fruit appears, that's also when the new seed appears too, isn't it? Als de vruchten zich manifesteren, is het ook de tijd van nieuwe zaad. How many of you are grandparents? Hoeveel van jullie zijn grootouders? Do you have a sense of coming to a time of harvest in your life? Dan weet u wat het betekent om oogsttijd mee te maken in uw leven. More problems, I suppose, too. Nog meer problemen waarschijnlijk. But also a sense of continuity. Maar ook een gevoel van voortdurendheid, continuïteit. Do you feel that about the meditation groups? En voelt u dat ook zo met de meditatiegroepen? What do you mean? Well, do you feel this idea of growth and of fruition and passing on? Do you see that as happening in your meditation groups? Ziet u in de meditatiegroep ook dat het vrucht draagt? Dat het continuïteit geeft? Dat u doorgeeft? Has that occurred to you? Is dat dan bij u opgekomen? Have you seen that? Heeft u dat gezien? Some of you are nodding. Sommigen van u knikken. Maybe you're falling asleep. Misschien valt u in slaap. So those of you who are nodding, how do you notice that? How do you feel that in relation to the meditation group? Degene van u die knikken, wilt u vertellen hoe u dat ziet in de meditatiegroep? You were from last time, you asked me to join Krishna in Kopweg. And then there was a first group growing, and I saw after a year on a good base for a group, I thought it's the time to go away, and I asked
can I start in my own town today? Mm. And we were, he said, yes, you can start. And the first time when I made an announcement in the paper, and there were 25 people who came the first evening. I thought, maybe now there's someone coming from Israel, and I thought maybe it's a new seed to plant there in Israel, new group, and so on. Wonderful, good. Okay. Maybe you was. Do you want Wilt u nog to even? translate that? Ja, over enkele jaren proberen aan Christel een start in Kortrijk. Maar Christel zag dat niet zitten alleen. En vroeg om samen met haar te starten 2 aan 2, zoals dat in het evangelie staat. En na een jaar zag ik dat die groep een mooie basis had om verder te gaan. Ik dacht, ik ben hier niet meer nodig. En sommigen vonden wel dat het jammer was dat ik daar wegging. Maar ik had ook een verlangen om dit bekend te maken in mijn eigen stad, om de plaats waar ik geboren was, om daar ook dat plantje te kunnen zaaien. En ik vond het een prachtige plaats. In de klooster van de Arme Klaar, die zuster waren daar weggegaan. En in hun slot, de plaats waar ze altijd vinden, daar mogen wij niet vinden. Dus dat is een prachtige plaats, dat is ze weggegaan. En nu komt er iemand van Israël, en ik denk misschien is dat al een nieuw plaatje, die kan worden uitgeplant en in die stad. En zo verder. Thank you. Yes. Ik wil ook iets zeggen in Den Haag. De bezoek die is veel frequenter geworden. De mensen die daar komen, dus frequenter. En ze nemen actiever deel. Ze nemen ook een stukje verder op zich. So the group in The Hague, the people are coming more frequently, and they take a piece of the preparation by themselves, so they will share in the existence of the group. And what is that? And are you the leader of the group? One of the leaders. One of the leaders. You share the leadership. Zij is een van de groepsbegeleiders. De leiders delen het onder elkaar. And what does that make you and the other leaders feel? En hoe voelt u zich en de anderen? All of us feel more responsible. They're part of the. Ze voelen zich allemaal meer verantwoordelijk. Als deel van de familie. Van een gezin. Thank you. Anyone else would like to share? Please. We see that people from our group are not afraid to ask other people to invite them. They have in the start it was something close, but after a couple of months they feel comfortable and they invite quite new people to do this experience for one time. To join the group. Another funny, dus bij ons in de groep merk ik dat de mensen minder complex hebben om vrienden zelfs uit te nodigen om de ervaring mee te maken. Dus de schrik dat je iets apart bezig bent, verdampt zo. Dat is een mooi teken van de goede. Thank you. Sometimes you have also the feeling that it is difficult, that the group is decreasing, for example, for a time. And then suddenly something happens, kind of little enlightenment. There's an insight who comes, and also the insight, also the leader who leads the group changes. After a while, you see that it's also difficult. You will say, think a lot of people have problems with the numbers of the issue group. If you are a small group, for example, it's ask a lot of faith to go on. Sorry, that's to go on. But I think the biggest thing who happens also is that the leader transforms, and if the leader transforms, perhaps also the group transforms. Yes. If the person transforms, it's forever. We are a communion. We are a body of Christ. Dus wat ik eigenlijk wil zeggen is dat het niet altijd eenvoudig is. Als de vraag gesteld wordt van zit je vooruitgang? Ik ook in mijn groep zie soms achteruit gaan, heb ik het gevoel. Dat mensen wegblijven. Het vraagt heel veel vertrouwen. En dan plots komt er dan toch een moment
dat er een doorbraak is. Tikjes maar bij een klein groepje mensen. En het belangrijkste nog dat gebeurt is dat je zelf daar ook door transformeert. Omdat je daar ook inzicht door krijgt, dat je zelf ook groeit. En ja, het is een proces. Dus het is iets dat gebeurt. Het is niet een succesvolle lijn, zoals we soms in ons idee hebben. Hè. Dus dat is ook niet zijn vraag over de vruchten. Ik wil eigenlijk de gelegenheid aangrijpen om zelf ook iets te beschrijven wat in mijn groep gebeurt. Ik heb een Engelstalige groep in Den Haag. En dat varieert heel erg. Hè. Er zijn mensen die komen maar tijdelijk dienstverband bij een internationale firma. Dus die blijven niet altijd even lang. En het is niet een hele grote groep. Op een moment was daar mijn gedachte, nou, ik kan dat niet volhouden. Hè. Ik elke keer maar weer daarheen, die verantwoordelijkheid en zo weinig mensen. Ik denk dat een van die groep, jongeren, het maar over moet nemen voor mij. Dus ik heb gevraagd, wie wil het overnemen? Want er zijn toch mensen die blijven zeker een jaar of 2. En er was geen enkele respons. En ik dacht, ja, wat is dat nou hè? Ja, zeiden ze, maar jij hebt de ervaring. En toen dacht ik, oké, ook al is het een hele kleine groep, dan ga ik toch maar door. En vanaf dat moment, net wat José beschrijft, is het weer gaan groeien. Dus het is ook, je hebt het niet in de hand, hè? Dat wil ik eigenlijk zeggen. God werkt en je kunt denken wat je wil en besluiten nemen wat je wil, maar het groeit zoals het groeit. Het gaat zoals het gaat en ik denk ook maar, de zaadjes zijn gelegd, het zal wel ergens goed voor zijn. Persoonlijk vind ik ook wel de rol van de begeleider moeilijk. He thinks the role of Van de begeleider in de meditatiegroep. is difficult. Op het spoor komen van wat er leeft in de groep. Het luisteren naar een verhaal en toch ergens leiding geven tussen aanhalingstekens. Just a minute. Listening what is going on in the group, listen to the stories, and at the same time stay focused on what is necessary. Nog meer vertellen? Wilt u nog meer? Ik vind dat moeilijk en het is een zoeken naar welke weg moet je gaan. Ja. It's difficult searching how to react properly. In a way, I suppose the leader of a group is like the person who's driving the car. Je kunt de rol van begeleider vergelijken met iemand die een auto bestuurt. You're all going in the same direction. We gaan allemaal in dezelfde richting. And you have your GPS as well. En u heeft uw TomTom of gelijkwaardig systeem. And you have the signs of the road. En er zijn de borden op de weg. But as the driver, your main responsibility is to keep going in the right direction. Maar als de bestuurder heeft u de verantwoordelijkheid om in de goede richting te gaan. And if somebody says, oh, that's an interesting castle over there, let's go and visit, it's only 100 kilometers. En als iemand zegt, oh dat lijkt mij een prachtig kasteel om te bezoeken, het is maar 100 kilometer omrijden. You say, well, I'm sorry, we don't have time. Dan zegt u, het spijt mij, maar we hebben geen tijd voor. We only have another 20 years. So we hebben nog maar 20 jaar te gaan, dus daar hebben we geen tijd voor. So there's that's the element of, part of the element of leadership. Het is een deel van de taak van de groepsbegeleider. And it can be exercised with gentleness and wisdom and subtlety. U kunt dat doen met vriendelijkheid en wijsheid, subtiliteit. It's not about imposing your personality on the other people in the car. U moet niet uw wil opleggen en uw persoonlijkheid aan de mensen in de auto. I mean, to drive is a service to the others. Om een auto te besturen is een dienstverlening aan de anderen. Now, there are some people who always want to drive. Er zijn altijd mensen die ook willen sturen. They always like to be in charge. Want die willen controle hebben. But it's basically it's a service to others. Maar het basisgegeven is dat het een dienstverlening is aan anderen. And you know, as you said, you know, after a few hundred kilometers, you see
you see a group of people on the road looking for a lift. En na een paar 100 kilometer kunt u een groep mensen zien staan langs de kant van de weg die een lift willen hebben. And they have a car, but they don't have a driver. En ze hebben wel een auto, maar geen bestuurder. So you stop and you push one of your passengers out. Dan stopt u de auto en duwt een van uw passagiers de auto uit. And you say, you drive them, you start a new group. En dan zegt u tegen hem, ga jij maar besturen en begin maar met de nieuwe groep. And there is this mystery of timing always with the spiritual life. En er is ook altijd een mysterie van de tijd in het spirituele leven. You know, the right people or the right person comes at the right time. De juiste persoon komt op de juiste tijd. And sometimes you have to wait, sometimes you have to Soms moet je wachten put up with some difficult circumstances. en soms moet je wat moeilijkere problemen of omstandigheden verduren. But if you remember the journey itself, the main direction, Als je maar de voornaamste richting voor ogen houdt, then it's a very wonderful gift. en dan is het een groot geschenk. And you see how meditation becomes a path for that you will be following for the rest of your life. En dan ziet u hoe meditatie een pad gaat worden dat u zult bewandelen voor de rest van uw leven. It gives a new sense of unity and clarity to your life. En het geeft een nieuw gevoel van eenheid en helderheid aan uw leven. Now, let's go back to the parable. Laten we teruggaan naar de parabel. The seed is growing in the ground. How, we do not know. Dus het zaad groeit in de grond, maar we weten niet hoe. We don't know how it is growing, We weten niet hoe het groeit. but we see that it is growing. Maar we kunnen wel zien dat het groeit. We see it through the signs of the fruits of the Spirit. We zien het door de tekenen zijn de vruchten van de geest. And then, every so often, there is a harvest. En nu en dan is er de oogst. Now, how is it growing? Hoe groeit het? We do not know, We weten het niet, but we do know. maar tegelijkertijd weten we het wel. It grows through silence. Het groeit door stilte. And the deeper the silence, the greater the power of growth. En hoe dieper de stilte, hoe groter de kracht van de groei. But we can't know this in another sense. We cannot know it because we cannot speak about it. En we kunnen hier niet over, we weten het wel, maar we kunnen er niet over spreken. There's a little riddle that children ask sometimes. If you speak my name, I am no longer there. Who am I? Er is een raadseltje wat kinderen wel eens gebruiken. Als je mijn naam spreekt, if you speak my name, I am no longer there. dan ben ik er niet langer. Who am I? Wie ben ik? Echo. Echo. Silence, yes, well, that was easy. Stilte is het antwoord. So, John the Solitary was a monk of the 5th century. Jan de Solitaire was een monnik in de 4e eeuw. And he spoke about silence very perceptively. En hij sprak op een zeer diepgaande manier over stilte. He says there are different kinds or different levels of silence. Hij zegt dat er verschillende niveaus van stilte bestaan. He said, first of all, there is the silence of the body. Ten eerste is er de stilte van het lichaam. There is the silence, there is the silence of the tongue, then there is the silence of the body. Excuseer. Eerst is er de stilte van de tong. Dan is er de stilte van het lichaam. Then there is the silence of the mind. Dan is er de stilte van de denkende geest. There's one other kind of silence. En dan is er nog een stilte. So the silence of the tongue. Nou, laten we spreken over de stilte van de tong.
So that's what Jesus is referring to when he tells us not to go babbling on like the pagan. Daarover spreekt Jezus als hij zegt dat we niet moeten babbelen als de heidenen. I mean, the office, the prayer this morning was very, beautiful, very faithful. Het ochtendgebed was heel schoon. But for me now, after many years of integrating meditation with the office, Maar nu voor mij, na vele jaren het gebed te hebben verbonden met meditatie, I find it quite difficult to just sit through so much spoken or sung Ik vind het prayer. vrij moeilijk om die zoveel gebeden, luid uitgesproken gebeden, te volgen. Similarly with the Mass, Hetzelfde bij de mis other forms of worship. of andere manieren van eerbied. In our Christian world there is usually very little silence. In onze christelijke wereld en gebedsdiensten is er eigenlijk weinig stilte. At TZ, we have thousands of young people who come every year. In TC, waar dus duizenden jonge mensen elkaar komen, They have a very quiet and a very simple prayer service. hebben ze een hele eenvoudige en vrij stille gebedsdiensten. And at the heart of it there is 10 minutes or so of silence. En in het hart, de kern daarvan, zijn er ongeveer 10 minuten volledige stilte. So, silence, like on a retreat, for example, Bijvoorbeeld bij een retraite zoals deze, when it's a silent retreat, maar dan een echte stille retraite. it's very difficult to get people to be silent if it's only a weekend. Het is echt wel moeilijk om mensen echt stil te krijgen als het alleen maar een weekend is. Sometimes it's difficult to get the organizers of the weekend to be silent. En soms is het ook moeilijk om de organisatoren van het weekend stil te krijgen. Because they love making announcements all the time. Want ze doen graag aankondigingen. And so, you speak about silence and of the retreat, but immediately after the talk, there's people are whispering. Nee, dus wordt wel eens een voordracht gegeven tijdens zo'n stilteweekend, maar direct daarna wordt er van alles besproken. And it's very difficult to get people to turn off their mobile phones. En het is heel moeilijk om ervoor te zorgen dat mensen hun mobiele telefoons afzetten. We are addicted to it. Daar zijn we aan verslaafd geraakt. So I was talking to a doctor in Dublin recently, a woman who's going off this week on holiday with her family. Ik sprak met een vrouwelijke dokter in Dublin recent. En die was deze week vrij om met haar familie op vakantie te gaan. And she's a very, very busy woman. En ze is een zeer druk bezette vrouw. She her first meeting at 7:30 every morning. We hadden onze eerste vergadering om 7:30 in de ochtend. Busy all day and comes home at 7 in the evening. Ze is de hele dag heel druk en komt om 7 uur 's avonds thuis. Her husband's lying exhausted on the sofa watching TV. Haar echtgenoot ligt uitgeput op de sofa tv te kijken. And she goes in and starts the evening meal. En zij komt binnen en begint met de avondmaaltijd te bereiden. Now, she told me she was really looking forward to this holiday. En ze zei dat ze heel erg uitkeek naar deze vakantie. And she says she and her husband, and I suppose the children, put their mobile phones in the safe of the hotel during the day. En zij vertelde dat zij en haar man en kinderen hun mobiele telefoons in de safe van het hotel stoppen voor de hele dag. And in the evening, they take them out and check for their messages. En alleen in de avond nemen ze die uit de safe en kijken hun berichten na. They put them back. En dan stoppen ze weer in de safe. Because this time is time for the family. Want die vakantietijd is tijd voor het gezin, voor de familie. Now, meditation had maybe an influence on that. Maar heeft meditatie daar misschien invloed op gehad? But sometimes it's disappointing, that meditators find it so difficult to control the tongue.
Het is soms teleurstellend hoe moeilijk mediteerders het vinden om hun tong in bedwang te houden. And I think this is the greatest witness we can make. You know, this is a great witness we can make. Het is een grote getuigenis die we kunnen geven. You know, church people are always talking about getting young people. De mensen in de kerk spreken vaak over hoe zij jonge mensen in de kerk moeten krijgen. Well, does it ever occur to us that maybe we should just create silence? Maar is het ooit bij ze opgekomen dat we misschien alleen maar stilte nodig hebben? Maybe the young people would be attracted to something quite different. Misschien zijn jonge mensen wel aangetrokken door iets heel anders dan tegenwoordig gebeurt. Different from what they think church is like. Verschillend van wat ze denken dat de kerk is. And different from their own world, their own culture, subculture. En ook anders dan wat er gebeurt in hun eigen subcultuur. You know, I mean, for us to create places of deep and pure silence. Het is misschien aan ons om plekken te creëren met diepe stilte. Which are really friendly, loving. En die ook vriendelijk zijn en met liefde. But truly silent. Maar die werkelijk stil zijn. Where we can control the tongue. Waar we onze tong in bedwang houden. As St. James says in his letter in the New Testament. Zoals Jacobus zegt in zijn brief in het Nieuwe Testament. Says the tongue is like the rudder of a ship. De tong is als het roer van het schip. It's a small thing, but it has a big influence. Het is maar een klein ding, maar het heeft grote invloed. Controlling the tongue is the first step on our journey into silence. In bedwang houden van de tong is de eerste stap van onze reis naar stilte. There's a story of 4 monks Het is een verhaal van 4 monniken who decided to make a 2-week silent retreat together. die besloten om samen een 2 weken lang stille retraite te houden. So at the end of the first day they were meditating together around a candle. En de eerste dag na afloop waren ze samen aan het mediteren rond een kaars. And then, just before they meditated, the candle went out. En net voordat ze wilden mediteren, ging de kaars uit. So the first one said, "Oh, the candle has gone out." Dus de eerste monnik zei, oh, de kaars is uitgegaan. And the second one said, "We're not supposed to be talking." En de tweede monnik zei, we worden niet geacht te spreken. And the third one said, you've both broken the silence. En de derde monnik zei, ja, maar jullie hebben allebei nu de stilte verbroken. And the fourth one said, you all have. I'm the only one who hasn't. En de vierde monnik zei, dat hebben jullie nu allemaal gedaan. Ik ben de enige die niet gesproken heeft. So it's a very what's the word? It's a reflex action to talk unnecessarily. Dus het is bijna een reflex om onnodig te spreken. And so the first step we make in silence is the control of speech. Dus de eerste stap die wij op het pad der stilte doen, is het in bedwang houden van onze spraak. So we teach to say the mantra silently, without moving the tongue or the lips. Want wat we aanleren, de onderricht, is dat we in stilte mediteren zonder de lippen of de tong te bewegen. With children, sometimes we begin by by saying, we'll say the mantra. I said, do you know what the mantra is? They say, yes. So they say it aloud a few times. Met kinderen, dan vragen we wel eens, weet jullie wat een mantra is? En als ze bevestigend antwoorden, dan zeggen we het soms hardop enkele keren voordat ze de stilte ingaan. And then they say it more and more silently. En dan is het makkelijker voor hen om in stilte te gaan. And then of course they say it silently inside, interiorly. En dan zeggen ze dus de mantra op, innerlijk van binnen in stilte. And with the regular practice of meditation, you will find that
Met de reguliere praktijk van de meditatie it has an influence on how you speak. zult u merken dat het een invloed heeft op hoe u spreekt. I think you become aware sometimes when you're speaking too much, En kunt u zich af en toe bewust worden dat u te veel spreekt. or when what you're saying is not truthful. Of dat u beseft dat wat u zegt niet naar de waarheid is. Silence makes us more truthful. Want stilte maakt ons meer waar. It's a positive silence. Het is een positieve stilte. If it's a negative silence, it will make us more deceitful. En als het een negatieve stilte zou zijn, dan zou het ons meer... But true silence will always raise our level of truth, honesty. Maar werkelijke stilte zal ons niveau van eerlijkheid en waarheid verhogen. And I think, if you're leading a meditation group, En als u een meditatiegroep begeleidt, you will encourage people to raise questions or share something after the meditation. en dan zult u ook mensen vragen om iets te delen na de meditatie. But you'll also recognize when somebody is going on too long, Maar u weet ook wanneer iemand te veel praat. or they start giving a speech, Of ze gaan echt een soort voordracht houden. or they start talking about inappropriate things. Of wanneer ze gaan praten over die dingen die niet van toepassing zijn op dat moment. And then, in some discreet way and kind way, you will correct them. En dan kunt u hen corrigeren op een vriendelijke en juiste manier, correcte manier. And you will remind the group of how they, what is the appropriate way to speak after the meditation. En dan kunt u de groep herinneren hoe ze het beste iets kunnen delen en bespreken na de meditatie. And you might find it helpful when at the beginning of the group Ik vind het altijd prettig om in het begin van de groepsessie, people gather, and of course it's nice to see their friends again. als mensen bijeenkomen en elkaar begroeten, want ze zien hun vrienden. So they chat, Dus er wordt gebabbeld. and it's difficult to get them to meditate. En het is soms moeilijk om de meditatie te beginnen. So it might be good to say, 5 minutes before the group starts, you play some music. Dus u kunt bijvoorbeeld 5 minuten voordat de groep begint wat muziek spelen. And then people gather, and as the new people come in, they gather in silence or listening to the music. En als dan mensen binnenkomen, ook nieuwe mensen, dan komen ze in stilte binnen, hoewel er muziek op de achtergrond is. And that sort of thing, somebody has to suggest it. Maar iets dergelijks, iemand moet dat suggereren. And again, that would be a gentle leadership role to have. En dat is dus een vriendelijke manier om leiderschap uit te oefenen. And I think collectively, people don't decide to be quiet. En ik denk over het algemeen dat mensen niet besluiten om stil te zijn. That usually they respond to a suggestion. Maar als het gesuggereerd wordt, dan geven ze daar wel gehoor aan. Okay, so this is the first level of silence, the silence of the tongue, Dus dit is het eerste niveau van stilte, de stilte van de tong. controlling speech. Dus vaak het gebabbel in bedwang houden. And the second level is the silence of the whole body, he says. En het tweede niveau is de stilte van het hele lichaam. Well, this is stillness. En dat is echte roerloosheid. We advise people, basic rule of posture, sit with your back straight and sit still. We adviseren altijd, zit met je rug recht en zit stil. And the stillness of the body reminds us that the body is a sacrament. En de roerloosheid van het lichaam herinnert ons ook aan het sacrament dat het lichaam is. The great Dutch theologian Schillebeeckx wrote a book called Christ, the Sacrament of God.
De grote Nederlandse Schillebeek heeft een boek geschreven met de titel Christus, het sacrament van God. And we can think of the body, our own body, as a sacrament of our whole self. En we kunnen ons eigen lichaam beschouwen als een sacrament van het gehele zelf. I mean, each one of us, we all have basically the same model, the same design. Ieder van ons heeft hetzelfde ontwerp, But it's amazing, isn't it? Every one of us is unique. maar iedereen is verbazingwekkend genoeg toch uniek. Sometimes you meet people who look almost exactly like somebody else. En soms ontmoet je mensen die heel veel op iemand anders lijken. But fundamentally, we are extraordinarily unique bodies. Maar fundamenteel zijn wij hebben wij unieke lichamen. And the body, you know, when you look at somebody, you get a pretty good idea of what kind of person they are. En het lichaam laat ook wel zien, het geeft ons een idee van hoe de mens is in het lichaam. So our face, our posture, Het gezicht, de houding, every aspect of our body elk aspect van ons lichaam expresses us. is een uitdrukking van wie wij zijn. So when that's why we, and in Christian theology, we give great importance to the body. In christelijke theologie hechten we veel waarde aan het lichaam. Unlike in the Eastern traditions, En in de Oosterse tradities the body is respected wordt het lichaam gerespecteerd natuurlijk. and often trained spiritually better than we do. En ook vaak beter getraind dan wij dat doen. Christian tradition is lacking really in a prayerful discipline of the body. De christelijke traditie, daar ontbreekt eigenlijk een goede training van het lichaam. The main thing that Christians used to have was prostrations. Het enige wat de christelijke traditie heeft was prostraties. Which the Orthodox Church still keeps up. En dat doet de orthodoxe kerk nog A steeds. little bit more. Een beetje meer. But for us, we have reduced it to the bow. Maar wij hebben het gereduceerd tot de buiging. Or in the office when we stand up at the Gloria. Of tijdens de gebedstijden als we staande gaan voor het Gloria. Now the prostrations in the early church, I suppose, also kept you awake. Ja, de prostraties in de vroege kerk, die hielden je ook wakker. But kept the body stimulated and kept the blood flowing and kept you alert. Maar zorg daar ook voor dat het bloed bleef stromen en dat je daardoor wakker bleef. That's why Father John recommends it's a good idea to prepare yourself physically before meditation. En daarom zei Pater John ook dat het heel goed is om je fysiek voor te bereiden op de meditatie. The prayer of the heart means the prayer of the whole person, body, mind and spirit. Want het gebed van het hart houdt ook in het gebed van de hele mens, lichaam, geest en... So the silence of the body, John the Solitary refers to, is first of all the stillness of the body. En waar Johannes uit de 4e eeuw, de solitaire, naar refereerde, was dus de roerloosheid van het gehele lichaam. And keeping the body quiet during the time of meditation. En hou het lichaam dus stil tijdens de meditatietijd. Now, this is the time of coughs and sneezes. Dit is een periode waarin veel mensen hoesten en niezen. And this is sometimes it sounds like a doctor's waiting room. Het lijkt soms op de wachtkamer bij de dokter. And I am quite
sympathetic as I'm just finishing a cough myself. Ik begrijp het volkomen, want ik heb ook net een verkoudheid. And it's very annoying when you get a cough because it interrupts your meditation. Het is heel hinderlijk als je moet hoesten, want het interrumpeert je meditatie. It's like sneezing. You can't help sneeze. En net als niezen, daar kan je niets aan doen. But have you ever tried to stop yourself sneezing? Heeft u ooit geprobeerd om uzelf te stoppen voordat u When niezen? when you're meditating, you do? Als u mediteerde en u moest niezen? Well, you can try, yes. I mean, if I feel a sneeze coming when I'm meditating, I try to stop it. Als ik mediteer en ik voel een nies opkomen, probeer ik het wel te stoppen. Now you can also encourage it. Maar je kunt het ook bemoedigen. Dat ga ik niet nadoen, hè? Of course, it's nice to sneeze. Het is ook fijn om te niezen. Yes? But if you sneeze, it's going to disrupt your breathing and for at least a minute. Maar als je niest, dan onderbreekt het je ademhaling en dergelijke voor tenminste een minuut. It opens. It's not negative. It can be positive. Energetically. Yes. Yes, but not in meditation. Well, again, I'm not saying it's a sin. Ik zeg niet dat het een zonde is om She's te a doctor. niezen. I'm just saying I prefer not to sneeze during meditation. Ik zeg alleen dat ik liever niet nies als ik mediteer. I'd like to sneeze at other times. Ik vind het fijn om te niezen op andere momenten. Your body will sneeze. Your mind say no. Okay. So, but this is why the cloud of unknowing says, De wolk van niet weten, keep yourself healthy daarin staat, houd jezelf gezond. so that you can do this work of meditation. Opdat u dit werk van meditatie kunt doen. And that's the opposite of what we hear today. Dat is precies tegenovergesteld aan wat we tegenwoordig horen. Today, of course, people meditate in order to be healthy. Want die zeggen, ik mediteer zodat ik gezond zal blijven. Now, the means and the ends. Er zijn middelen en doelen die samenvallen. I think we do develop a better and healthier relationship with the body through meditation. Het is inderdaad zo dat we een betere en gezondere relatie met het lichaam opbouwen door middel van meditatie. I think we become more aware of our body, We worden ons meer bewust van ons lichaam and we become healthier. en we worden ook gezonder. And I suspect Clement of Alexandria in the 2nd century Clemens van Alexandrië in de 2e eeuw wrote a book on sort of the lifestyle of the Christian in Alexandria in the 2nd century. Hij schreef een boek over de leefstijl van een christen in de 2e eeuw in Alexandrië. And he has chapters on, jewelry En hij heeft hoofdstukken over bijvoorbeeld juwelen and perfumes en parfum and bathing oils and things like that. badolie en dergelijke dingen. And he's not a Puritan, Hij is geen puritein, but he's saying, the Christian, this would mean somebody, Christian lifestyle is not about extravagance or self-indulgence. maar hij zegt de christelijke leefstijl gaat niet over extravagante dingen of over jezelf verwennen. So just think of that next time you're at the duty-free shop. Dus denk er maar over als u de volgende keer in de belastingvrije winkel staat. But go into the duty-free shop Maar ga wel binnen and look at it. en kijk alles, bekijk alles. And look at the people who are supposed to be passengers waiting to go on a flight somewhere. En kijk eens naar de mensen die passagiers zijn die op een vlucht moeten gaan. And who are walking around this brightly lit sort of place of seduction.
En die rondwandelen in goed verlichte plaatsen van verleiding. With alcohol, Alcohol, cigarettes, sigaretten, perfumes, parfums, ointments, olie, lotions. Chocolade. the things that tempt me most are the gadgets, you know, the electronic goods. Wat de grote verleiding voor mij is zijn de elektronische gadgets. And if you want to see the worst of those places, En als je het ergste wil zien, where do you think it is? waar denkt u dat het is? No, I haven't been to Dubai. In the Vatican. Het Vaticaan. One of the popes built a railway station in the Vatican, Een van de pausen heeft een spoorwegstation gebouwd in het Vaticaan. which was never used as a railway station, Maar het wordt nooit gebruikt als een spoorwegstation. but it's now converted into a duty-free shop for the diplomatic corps, Het is nu omgebouwd tot een belastingvrije winkel voor de diplomaten die daar komen. and it is everything. En het heeft alles. This is the sort of and then on the top floor En op de bovenste verdieping is where you buy your clerical dress. daar kunt u habijten en dergelijke kopen. So if you've been made a monsignor or a cardinal, Als u dus monseigneur of kardinaal bent geworden, kun je daar je kleren kopen. so I saw these steps going up, and my friend who was with me said, "No, don't go," because I wasn't wearing a clerical dress. So he said, "Don't go," En mijn vriend zei dus, ga daar maar niet heen. but I went up anyway, Maar ik ben toch naar boven gegaan. and it was like very, very quiet, luxurious sort of fitting rooms. Heel luxueuze kleedkamers, heel stil. Yeah. So, anyway, next time we're at the airport or in the Vatican, De volgende keer dat u op een vliegveld bent of in het Vaticaan, just look at it objectively observeer het dan, objectief gezien. and see, you know, this is the world that we are surrounded by, Dit is de wereld die ons omgeeft. and the world I think we don't want to be part of. En eigenlijk de wereld waar we geen deel aan willen hebben. So the body, I think is as Father Benoit was saying, I think we recover a full physical and spiritual understanding of the body through meditation. Zoals Pater Benoit zei, wij krijgen een gehele fysieke en spirituele begrip door middel van meditatie van ons lichaam. And remember the first thing that Father John says, Het eerste wat Pater John zegt, sit still. zit stil. And that's a very good thing to remind people of periodically. En dat is heel goed om de mensen daar periodiek aan te herinneren. If you feel sometimes your meditation is getting a little bit, I don't know. En als u voelt dat uw meditatie misschien een beetje You need a little bit of progress, or you need a little bit of stimulus. Als u voelt dat uw meditatie een beetje stimulans nodig heeft, Then just go back to those basics. ga dan terug naar die basisgegevens. Just be aware of your posture. En wees u bewust van uw houding. Keep your back straight. Hou uw rug recht. And if you sit on a chair, En als u op een stoel zit, rather than sitting back like this, And as we normally do, in plaats van te leunen, wat we gebruikelijk doen, sit forward in the chair, ga dan meer naar voren zitten op de stoel, so that your sit bones zodat uw zitbenen are really down. echt rusten op de stoel. And then you just push yourself forward a little bit. En dan moest u zelf een beetje naar voren duwen. So you're not sitting like this. Dus niet ineengezakt zitten. You may be like that at the end of the meditation, but don't start like that. Misschien is die houding goed op het eind van de meditatie, maar zeker niet aan het begin. And sit upright, so the chair Rechtop.
supports you, zodat de stoel uw lichaam ondersteunt, your feet flat on the ground, uw voeten plat op de grond, you put your hands on your lap or on your knees, de handen in uw schoot of op uw knieën relax your shoulders. en ontspan uw schouders. And Father John used to say, move your head around to find its universal place. You know? En Pater John beval om het nek, de hals te bewegen, het hoofd te bewegen, zodat u voelt dat het goed op zijn plaats is. And that's why we should be comfortable. En daarom wordt er gezegd dat we ook comfortabel moeten zitten. The Zen group here, I don't know what it's like. Maar er is een zengroep die ik niet ken. But some Zen groups will insist that you sit in this cross-legged position for half an hour. Ja, sommige zengroepen die staan erop dat u met gekruiste benen zit een half uur lang. And even if you're in pain. Zelfs als je daar pijn van lijdt. Personally, I think that's part of the Japanese culture. Ik denk zelf dat dat onderdeel is van de Japanse cultuur. Japan, I used to think the Japanese culture had this obsession with pain. Ik heb wel eens gedacht dat de Japanse cultuur een obsessie heeft met pijn. But then I was told when I was there that it's not so much that they like to inflict pain. Maar mijn neef mij vertelt dat het niet zo is dat ze pijn willen veroorzaken. Well, you look at some of their game shows and you wonder. Als je eens naar hun spelletjes kijkt, dan vraag je je dat af of dat wel is. But they don't take religious belief very seriously. Maar zij nemen religieus geloof niet zo serieus. Or metaphysical explanations of the world. Metafysische uitleg van de wereld. They say, how do we know? Ze zeggen, wat weten we er nou van? But what you do know is, how do you deal with pain and suffering in life? Ze zeggen, hoe gaan we om met pijn en lijden in het leven? So what they admire most is people who can endure pain. Dus wat zij het meest bewonderen is mensen die pijn kunnen weerstaan. Which explains some historical things about Japan. En dat verklaart enige historische dingen van Japanners. And maybe that explains some Zen teachers' emphasis, at least in the East, emphasis on sitting in the perfect posture, even though it's causing you agony. En misschien verklaart dat waarom mensen die zen-onderricht geven, dat je in de perfecte houding moet zitten, ook al veroorzaakt dat pijn en ongemak. Well, there are different ways of doing this, but that's not our way. Er zijn natuurlijk verschillende manieren waarop wordt gemediteerd, maar dat is niet onze weg. So we say, sit comfortably, Dus wij zeggen, zit comfortabel, but alert and upright alert en recht and still. en stil. John Main says that your decision to remain still may be your first step beyond desire. En John Main zegt dat het besluit om stil te zitten wel eens de eerste stap kan zijn die uitstijgt boven verlangen. So we're sitting, meditating, Dus als u zit te mediteren and we get an itch in our right ear. en het gaat ineens jeuken in uw rechteroor. And it goes on for a little bit. En dat duurt een tijdje, He's saying I'm supposed to be still. terwijl u geacht wordt stil te zitten. So I'll just do it quickly. En u besluit even gauw van die jeuk verlost te worden. And that feels better. En dat voelt beter. But then 20 seconds later, the left ear. En na 20 seconden begint u het linkeroor. And by the end of the meditation, you're like this is a very simple discipline. Het is een hele simpele discipline. Now, you do the best you can. U doet het meest goed u kunt. And you don't have a security camera watching you. En u heeft geen camera van de beveiliging die over u waakt. The group leader isn't going to watch
the film at the end of the meditation. De groepsbegeleider gaat die film niet bekijken. Oh, yes. To see who moved. Om te zien wie er bewoog of zich krabde. We have a nice film on meditation with children. We hebben een filmpje over meditatie met kinderen. And one of the best scenes in the video is En een van de beste scènes in die video. the camera is moving across the room of children while they're meditating. De camera beweegt dus over de kamer met kinderen die aan het mediteren So zijn. they're all meditating very beautifully like this. En die zitten heel beeldschoon rechtop. And then one boy suddenly goes. And I thought it was brilliant to leave that in. En ik dacht dat het juist briljant was om die scène erin te laten. So, but it is worth emphasizing and remembering for oneself. En het is echt waardevol om daar de nadruk op te leggen, ook voor jezelf. The discipline of the silence of the whole body. Dat de discipline van de roerloosheid, de stilte van het hele lichaam nodig is. And it certainly teaches us experientially something very deep and direct. En het leert ons door ervaring iets heel dieps en rechtstreeks. Then he says the next level of silence is the silence of the mind. Dan zegt hij, is het volgende niveau van stilte de stilte van de geest. And now because we're familiar with this, of course, about the question of distractions. Nou, we zijn bekend met dit onderwerp, want we zijn allemaal verstrooid. And we realize, of course, now that silence is not only the absence of noise, En we weten nu dat stilte niet alleen de afwezigheid van geluid is, or the absence of movement. of de afwezigheid van beweging. Actually, silence becomes the absence of thought. Feitelijk wordt stilte dan de afwezigheid van gedachten. And we can only go beyond our thoughts, our distractions, Dus we kunnen alleen maar voorbij gaan aan onze gedachten, onze verstrooiingen, by letting them go one after the other. door hen een naar de ander los te laten. That's the continuous work. Dat is het voortdurende werk. It's like, washing clothes, Het is net als kleren wassen, peeling carrots, of wortelen schoonmaken, or vacuuming the house. of het huis stofzuigen. It's a work that is repetitive and takes time. Het is een werk dat zich voortdurend herhaalt en dat tijd vraagt. But it is not just mechanical work. Maar het is niet alleen mechanisch werk. It is faithful work. Het is trouw werk. And mechanical work becomes boring. En mechanisch werk wordt vervelend. But faithful work becomes creative. Maar trouw werk wordt creatief. So the repetition of the mantra, which is our way of letting go of thoughts, Dus de herhaling van de mantra, die onze manier is om gedachten los te laten, which allows the mantra, as I was saying yesterday, to sink into the heart, die de mantra toestaat, zoals ik gisteren zei, om in het hart te zinken. that saying of the mantra is a faithful and creative and healing work. Het opzeggen van de mantra is een loyaal, helend werk. And then the final kind of silence he mentions En dan is het uiteindelijke soort stilte die hij noemt. He describes this in quite a subtle way. En hij beschrijft dit op een subtiele manier. I don't have the exact translation here. Ik heb helaas niet precies de vertaling hier. But he says, basically he's saying that the deepest silence Hij zegt in de grond in principe de diepere stilte is when the mind is not moved or stimulated is wanneer de geest niet gestimuleerd of bewogen wordt by anything
door iets, even by thoughts of silence. zelfs niet bij gedachten over stilte. It is not stimulated by anything except silence itself. Dus het wordt niet gestimuleerd door iets anders behalve de stilte zelf. So it's the silence of silence. Dus het is de stilte der stiltes. It's not our thinking about silence. Het is niet ons denken over stilte. It's not about the mind becoming more quiet, Het gaat niet over de geest die nog stiller wordt but still self-aware of its being quiet. en die zich nog steeds bewust is van zichzelf, die stil is. But it's about that next step, Maar het is een volgende stap. which is really the work of grace, or it is the gift of contemplation. En dat is eigenlijk het werk van genade of het geschenk van contemplatie. So this is the deepest, and in a sense the essential silence. En dat is de diepste of de meest essentiële stilte. So we can think of these different stages or levels of silence as leading us towards that silence of God. Dus je kunt die verschillende niveaus van stilte beschouwen als stadia die ons uiteindelijk leiden tot de diepste stilte van God. Remember, it begins with keeping your tongue still. Maar het begint dus met het stilhouden en bedwang houden van de tong. But in fact, of course, all of these different levels of silence are operating all the time. Maar feitelijk zijn deze verschillende niveaus van stilte voortdurend aan het werk. And the deeper we go, En hoe dieper we gaan, the more integrated they become. en hoe meer die stadia worden geïntegreerd. And therefore we notice this quality of silence in our daily life. En dan kunnen we in ons eigen leven deze stilte gaan bemerken. In our relationships with other people, in our work. In onze relaties met andere mensen, in ons werk. And this may also, in a way, make us feel at times a little out of the stream of modern culture or popular culture. En het kan ons lijken dat we daardoor misschien buiten de moderne wereld staan, de moderne cultuur. We'll see that there's a lot of unnecessary noise in the world. Maar je kunt wel zien dat er veel onnodig lawaai is in de wereld. I mean, I noticed, and I checked this with other people, so it's not just me. Ik heb bemerkt, en andere mensen zijn het met me eens, the music in restaurants gets louder, it's getting louder and louder. muziek in restaurants wordt steeds luider. Do you agree with that? Yeah? Iedereen is het daarmee eens. You know, why is that happening? Why is that happening? Waarom gebeurt dat? We find, we go into a public space. We gaan, als we een publieke ruimte binnengaan, But for a private conversation. voor een privé conversatie, een gesprek. But the culture of the public space prevents or makes that private communication difficult. Is het heel moeilijk om daar een privégesprek te voeren door muziek en andere geluiden. You see that in hospitals. Dat zie je zelfs in ziekenhuizen. Well, hospitals can be wards. I went in to see somebody the other day, and every bed had a television on. Ik ging laatst op bezoek bij iemand in het ziekenhuis en elk bed heeft zijn eigen televisie. The level of, anyway, and in schools. In scholen. I went to a school in Fiji. Ik ging naar een school in Fiji. Where it was a school of children who had dropped out of school. En het was een school voor kinderen die niet meer naar school gingen. And the religious order, a religious order, I forget, maybe Salesians. Het was een religieuze orde die leidde. Had decided to send, I think, 6 of their best teachers back, to get these kids off the streets. En die had besloten om 6 van hun beste leraren daarheen te sturen om deze kinderen uit de straat te houden. And back into school. En terug naar school.
brengen. This was maybe 10 years ago. Het was misschien 10 jaar geleden. Now they have a beautiful new school built by the EU. En ze hebben nu een prachtige nieuwe school door het geld van de Europese Unie gebouwd. And the kids are poor kids, but they wear this nice little uniform. Deze kinderen hebben allemaal een mooi nieuw uniform. And the kids, you can see they love the school. En je kunt zien dat de kinderen dol zijn op die school. And the atmosphere in the school is so peaceful. En de atmosfeer in die school is zo vredig. And the children are so calm. En de kinderen zijn ook heel kalm. And the reason is that they meditate for 10 minutes in the first class, at the beginning of the first class, every day. En de reden hiervan is dat zij aan het begin van hun klas 10 minuten mediteren. And for 10 minutes at the end of the last class every day. En 10 minuten aan het eind van hun lessen elke dag. And you can just feel how different an atmosphere this is. En je kunt gewoon voelen wat voor andere sfeer dat is. And what a good atmosphere for learning. En hoezeer we het leren stimuleert. And they had actually just had their first student go on to Teachers Training College. En ze hebben zelfs een student die een opleiding volgt om leraar te worden. So this work of silence has a profound influence upon the way we live and upon the institutions we work in. Dus het werk van stilte wat we doen heeft een diepe invloed op de manier waarop we leven en de instituten waar we komen.